De scholen zullen maandag 17 februari om 10 uur hun deuren sluiten. De reden hiertoe is dat de Bond van Leraren en Alliantie van Leerkrachten in Suriname de protestactie op het Onafhankelijkheidsplein actief zullen ondersteunen. Dit laat Rishma Mangre, voorzitter van BVL ALS, vandaag weten. Ze sprak op een spoedpersconferentie in het BVL-kantoor aan de Fred Derbystraat. Mangri zegt dat BVL en ALS solidair zijn met de ontevreden burgers die dagelijks gebukt gaan onder de slechte economische omstandigheden in het land. De bondsvoorzitter vindt dat het schandaal bij de centrale bank met als gevolg hoge koersen en hoge prijzen geen bijdrage leveren aan de ontwikkeling van het land. Betreft de basisscholen, de VOJ-scholen, VOS-scholen en ook het IOL. We gaan massaal daar naartoe om ook ons misnoegen te uiten, om ons stem te laten horen. We kunnen niet aan de kantlijn blijven staan of stilzitten en kijken hoe alles fout gaat in dit land. We zijn tegen het wanbeleid, we zijn tegen corruptie en zeker de BVL en de ALS zijn voorvechters geweest van goed bestuur. En ik ben ervan overtuigd, en samen met mij ook het bestuur en de leden, dat door middel van goed bestuur of door good governance we een heleboel problemen in dit land kunnen oplossen. Het is een democratisch recht van elke rechtgeaarde Surinamer om te protesteren. En ook de leraren maken deel uit van die samenleving en hebben recht op, om van dat recht gebruik te maken, recht op demonstratie. Dus we hebben geen toestemming nodig, ook conform de ILO-conventies. Mangri zegt verder dat de BVL en ALS met de participatie aan de protestactie een krachtig signaal willen geven aan de overheid dat het op deze wijze niet verder kan. Ze benadrukt dat een ieder de situatie beu is en verandering wil zien. Je houdt het op den duur vol, elke dag vol. U weet onder welke omstandigheden leerkrachten het onderwijs moeten verzorgen en op den duur kan je niet meer. Je maakt elke dag uitgaven, elke dag merk je dat je steeds minder houdt. En je gaat op den duur het hoofd niet meer boven water kunnen houden. Lerarenkrachten worden ziek gewoon vanwege het feit dat je niet uitkomt. Je moet brood op tafel leggen, je hebt niet genoeg geld, je moet vervoer betalen. Het ministerie voorziet niet altijd in vervoer. Sommige mensen reizen van Komowijnen helemaal naar Paramaribo, andere reizen naar Saramaca. Nou, dat kost extra geld. En wie komt in? Dus op den duur wil je je medewerking, je welwillende medewerking verlenen. Maar je kan niet. Er is geen andere uitweg. Dus we willen een krachtig signaal afgeven naar deze regering om te zeggen, zo kunnen we niet verder. Rishma Mangre, voorzitter van de BVL en ALS. Zij sprak vanmorgen tijdens een spoedpersconferentie over de ondersteuning van BVL ALS aan de protestactie van aanstaande maandag. De protestactie staat onder leiding van Stefano Biervliet, alias Paquito.